In de derde klasse B werd afgelopen zondag gevoetbald SAH tegen Hebes. En al na 3 minuten spelen was SAH op voorsprong gekomen. Het was Tom van der Sterre die de eerste treffer had gemaakt. We komen erin in de tweede helft, dus bij een 1-0 stand. Het is een beetje een raar week om te voetballen, zo vlak voor de vastelovend. Even een tussenweekje na die winterstop en dan is het ook alweer gelijk een week, dus carnaval. Dus moeten de beide ploegen weer vol aan de bak, want het is de nummer 2 tegen de nummer 3 in die derde klasse B. Dus het gaat ook nog ergens om vandaag. We zien hier een enorme kans voor Juliette Wierik. Tot 2 keer toe raakte de bal niet goed. In eerste instantie een gooiredding van de keeper van Hebes. En in tweede instantie raakte het Sienet. Dat was de kans op de 2-0 voor SAH. In die derde klasse B duidt alleen Geuselt Sport het dus beter dan deze twee ploegen. Dat is de koploper. En SAH gaat dus op zoek om in ieder geval die tweede plek vast te haaien. Deze voorzet gaat net veel langs. De voorzet was van Michael van Herten. Duidt Hebes dan niks terug? Nou, in dit geval wel. Ze gaan hier in de aanval. Een lange bal van Rory van Doren komt helemaal in de zijkant terecht. De voorzet is goed. Komt er nog een shot op goal. De bal kan weer weggewerkt. Dan misschien vanuit de tweede linie nog het shot, maar dat draait veel langs. En dan is het gevolgde week voor de goal van Ruud Schumann. Even een waarschuwing dus voor de ploeg uit Herten. Goeie actie en de voorzet ik hem niet aan. Daar is keeper Dick de kwaadste niet van Hebes. Hebes de fusieploeg van Heil en Beegde. Achter een rondspelen van SAH, maar dat moest ze niet doen met deze speler in de buurt. Rodri van Doren met zijn 30 jaar nog altijd de gevaarlijkste speler aan de kant van Hebes. Zijn shot was geen probleem voor het Schumann. En dan gelijk aan de andere kant weer SAH. Balbezit voor Michel Slieger, dat heeft zijn man uitgekapt. In de voorzet komen. Die kan uiteindelijk tot Körner weer gewerkt. Op nu een gevaarlijke aanval van de ploeg uit Herten. De Körner zou niks opleveren, maar Herten blijft de gevaarlijkste in die tweede helft. Er kan een shot komen uit de tweede lijn. Dat hij misschien bij de bokkeriers gezeten, maar dit is veldvoetbal. Herten in de aanval. Dit is weer een fraaie actie. Komt heel wijd. Bij de zijkant. Man moet kappen. Ja, nu is de bal vrij. Ga maar door. Scheten. En de redding van Dick de kwaadste niet. Shot was van Reno Zeekaf. Herten heel nadrukkelijk op zoek naar de tweede treffer in deze wedstrijd. Maar zolang dat hij niet valt, is de wedstrijd nog niet gespeeld. 70ste minuut van de wedstrijd. Dit is Rodri van Doren. Daar staat Lars Sonneveld en neemt de bal niet goed aan en het shot dat gaat neven. Wat een grote kans voor Hebes dat hij de gelijkmaker moet zijn. En dat realiseert de boetespeler van Hebes zich maar al te goed. Voorzet van Rodri van Doren wordt niet binnengewerkt door de boetespeler van Hebes. En zo bleef het dus heel lang 1-0 in die wedstrijd. En zien we een alleraardigste partie, maar nog geen goalen in die tweede helft. Er wordt dan nog een beetje feller gespeeld nu in die tweede helft. Veel overtredingen, hier en daar ook een gele kaart. In dit geval heel de scheidsrechter de kaarten op zak. voor deze overtreding op spits Benjamin Hompen van SA. Dit is Westerberg, dat kan heel wie doorlopen. Boetsing door met invaller Rico op het veld. Meteen de zorgen natuurlijk bij de spelers van SAH, want Rico op het veld blijft dan op de grond liggen. Super Schumann maakt zich daar dan korter, maar ja, dat was speler Westerberg van Hebes weinig aan doen. Ongelukkige boetsing, maar gelukkig kunnen beide spelers verder. Nou, Rico op het veld werd weer opgelapt. Gelukkig maar het zoog er ernstiger uit dan het was. Slotfase van de wedstrijd komt er langzaam aan. Kan Herten nog een doelpunt maken of komt er nog een gelijkmaker van Hebes? Hebes in ieder geval in de aanval. De voorzet achterin. De keeper kunt erbij. Bijna een eigen goal. Reno Zeekaf kreeg de bal. Ja, zonder het, dat er het wit tegen zich aan. De bal gaat gelukkig neven. Ja, dus voor Herten te hopen dat als ze scoren dat ze dat dan in ieder geval aan de goeie kant doen. Komt opnieuw de kans aan. Mooie uitbraak. Dit is weer de speler, Zeekaf.
Kappen, draaien, zoeken naar de opening. Daar komt de voorzet. Bal wordt weggekopt. Komt er misschien nog een shot op de tweede lijn. Mooi klaargelachen op een wreef. Neven geschoten. Nu een mooi shot van afstand van Juliette Wierik. Maar ook hij had het vizier in die tweede helft niet helemaal recht staan. Pompen of verzoepen voor Hebes dan. Ze willen natuurlijk niet die 3 punten verliezen. Daar is de kopbal. In de hein van keeper Ruud Schumann. Kans voor Dien Geerlings. Allerlaatste kans van de wedstrijd. Nog één keer de bal naar voren. Bal wordt weggewerkt. En Hebes komt er niet meer aan te pas. Het blieft bij 1 tegen 0. In een hele spannende wedstrijd. Met dus maar 1 doelpunt. Gans in die openingsfase van de wedstrijd. 3 punten blieven in Herten. Dat zijn 3 hele belangrijke punten voor de toespeler. Tom, 1 goal was genoeg vandaag? Ja, gelukkig wel. Ja. Het was een moeilijke pot. Eerste helft vond ik ons beter. En de tweede helft was het heel moeilijk. Heel onder onderdrukking. Kwamen we moeilijk onderuit. Slechte passing moet ik zeggen. En dat was 1 goal voldoende. We gingen op zoek naar die tweede treffer. En ja, daardoor vallen achterin ook de ruimtes natuurlijk. Ja, klopt. En dan zeker met foute passing, slordigheid. En dan wat Hebes goed kan is counteren. En dat was soms gevaarlijk moet ik zeggen. Over de streep getrokken uiteindelijk en weer de 3 punten binnen. Dat is denk ik zo vlak voor de carnaval wel lekker. Klopt, zeker voor de carnaval. En wel ook heel echt belangrijke 3 punten. Met, volgens mij heeft Geuzelsport niet gevoetbald. En dat was belangrijk, want nu zijn we 3 punten of 6 punten los van Hebes. Dus op naar na-competitie hoop ik.